Het is officieel een kleinschalig woonzorgcentrum voor ouderen. Voor kwetsbare ouderen. Dus ouderen die nog wel zelfstandig winnen kunnen en willen. Maar toch hier en daar wat hulp nodig hebben, wat sturing nodig hebben. Heel veel mensen kennen het echt wel met thuiszorg doen. Maar er is dus een hele groep mensen die toch wel wat veilig winnen willen. Of juist thuis vereenzamen. En nou, ik zei, om toch voor die groepen wat te wezen. Wat extra zorg te doen. En ook wat extra aandacht. I feel pretty, oh so pretty. I feel pretty and witty and bright. Mevrouw Kooistra, ik doe de handdoek achter uw rug. Ja. Mag u nog even naar voren gaan? U mag nog even naar voren gaan. Ja, kom maar naar achteren. How charming I feel and so pretty that I hardly can believe I'm real. See the pretty girl in that mirror there. Who can that attractive girl be? Lekker even. Gaan de poriën mooi openstaan. Dan heeft u straks weer een hele nieuwe huid. Ja. Bent u weer een jonge bloem. Ik heb niet doorgeleerd om schoonheidsbehandelingen te geven. En dit is gewoon eigenlijk een stukje wat we extra gewoon doen. We doen verschillende activiteiten met de mensen. Dat kan variëren van naar buiten gaan, de vetbolletjes maken voor de vogeltjes, potjes schilderen. Eigenlijk van allerlei soorten dingen. Dus nee, ik heb hier niet voor doorgeleerd om een beautybehandeling te doen. Mevrouw Kooistra, Ja. voelt u de werking van het maskertje al een beetje? Ja, dat het echt doordringt in de huid. En dat het al voelt zachter aan. Voelt het goed? See the pretty girl in that mirror there. Ging u vroeger ook vaak naar de manicure en de schoonheidsspecialisten? Nee, daar had ik geen tijd voor. Want ik werkte in een verpleeghuis. En verzorgingberoep. Dus dat kon niet. Dan had je altijd ploegendienst. Dus altijd druk. Ja, en ongeregeld. En hoe is dat dan nu om dit zo mee te maken? Leuk. Vind ik heel leuk. Ja, en dan denk ik had toen ook wel wat tijd voor mezelf moeten houden. I feel stunning and entrancing. Feel like running and dancing for joy. For I'm good, I'm pretty, wonderful boy. Nou, hartstikke mooi. En wat vindt u van het eindresultaat? Ja, goed. My house in Budapest, my hidden treasure chest, golden grand piano, my beauty focus, EOU. Ooh, you, ooh, I'd leave it all. Give me one good reason why I should never make a change. Baby, if you owe me, then all of this will go away. De kerk hier die is voor het laatst verbouwd in 1954. En dat moest opgeknapt worden. We moesten een budget hebben, dat hebben we gekregen. Dat budget bleek uiteindelijk net genoeg te worden voor alle wensen die er waren. Zodoende moesten we een oplossing zoeken. En we hebben een hele serie vrijwilligers vragen. En het eindresultaat is in zicht. Ja, tevreden. Nou, is het ook zo bijleiden moet ik niet aan. Nee, ik heb wel de oorlogspul. Maar jij bent dan een sterke verhaal? Nee hoor. Nee, dat valt mee hoor. Alleen dat ruurt hier is, dan had hij sterke verhaal. Ze had hier al die door de preek. Dit begint sterk te ruiken, maar het verhaal. Je bent hier elke dag? Wij zijn hier uit deze maand om, is 4,5 maand. Ja, 4,5 maand elke dag. Ja,
Nee, dat is niet, Ja, dat is niet waar. Maar... snijs ik. Sneus net. Maar snijs wel. Ja, dat moet je, hè? Wij hebben zaterdag hebben we Sabbat. Ja. Nou, dan kom je hem laten wel in de hemel, denk ik. Nou, dat is wel mooi weten. Ja, ik denk dat hoest hij dat denkt, dat is wel zo. Dat is wel zeker. Het mist net. Maar je moet er maar wat voor hebben is voor het kerk in het dorp. Ja. Ja. Hebben we ook. We hebben een opdracht om je gaven en talenten te gebruiken. Dus, nou ja, dat is hier in praktijk gebracht. Oh, for you, I'd leave it all.